Dit is Nyunsu Fu Sranang. Gewonde illegale mijnwerker overleden dodental in Royal Hill stijgt naar 2. Coalitiespanning loopt op. Brunswijk eist naleving van afspraken. Anticorruptiecommissie benadrukt sancties bij niet indienen VIV, gevangenisstraf en geldboete. Simons lanceert pre-pilot schoolvoedingsprojecten op GV Kalenderschool te Geiersvlijt. Heftige ruzie tussen Ronnie Brunswijk en Ebu Jones. Vicevoorzitter Brunswijk heeft Ebu Jones uit vergaderzaal laten verwijderen door de politie. Wetswijziging begrafeniswet stap naar orde en toezicht in uitvaartsector. Sapoen vraagt Landveld eer aan zichzelf te houden als hij geen concrete oplossing heeft voor situatie luchtverkeersleiders. Yogi noemt bemensing RVC en RVT leden bij parastatale fiasco. VS ondersteunt KPS met donatie voor versterking veiligheid. Cargo Verviskeuring Instituut ontsla hele raad en benoemt deskundige directeur. Salarissen en overbruggingstoelagen RGD-personeel nog niet uitbetaald. Dit is Nyunsu Fu Sranang. Bij de goudmijn van Zijin Rosebel Gold Mines NV is vanochtend 3 april 2026 een goudzoeker omgekomen en een ander gewond geraakt na ingrijpen van de politie. Meerdere illegale goudzoekers waren aanwezig bij een explosie voor goudrijk gesteente. De politie werkte de groep terug, maar 2 mannen vielen van een hoogte. De gewonde werd behandeld en afgevoerd, de andere man overleed ter plekke. De omstandigheden worden onderzocht. Het is net bekend geworden dat de pokknokker, die zwaar gewond naar het ziekenhuis werd gebracht, is komen te overlijden. Ongeveer 100 personen zijn in het gebied samengekomen om mogelijk illegale activiteiten voort te zetten. De politie en militairen zijn aanwezig om de orde te handhaven en er zijn gespecialiseerde eenheden stand-by voor escalaties. Verdere maatregelen worden overwogen. Navragen in de Nationale Assemblée door minister Mike Noor Salim van Landbouw, Veeteelt en Visserij over Mennonieten in Suriname bleef er onduidelijkheid bij enkele DNA-leden. De minister zei dat zijn ministerie geen contracten met Mennonieten heeft gesloten. Lid Ingrid Kartabink vroeg wie de Mennonieten naar Suriname heeft gebracht, wie hen werkvergunningen heeft gegeven en waar ze verblijven. De minister verklaarde dat zijn ministerie geen werkvergunningen verstrekt en geen antwoorden kon geven op deze vragen. Hij bevestigde wel dat Mennonieten al enkele jaren voor een bedrijf werken. Coalitiepartner en ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk is ontevreden over de gang van zaken binnen het regeerteam. Hij zegt dat veelgemaakte afspraken niet worden nagekomen. Brunswijk wil er geen groot probleem van maken, maar noemt toezeggingen heilig. Hij meldt dat terwijl zijn partij vaak afspraken niet nakomt, dit bij andere partijen wel gebeurt. Hij heeft ook gevallen gezien waarbij personen buiten de regels om zijn benoemd. Brunswijk blijft voorlopig de ingezette koers volgen en wil de situatie op 16 juli evalueren. Hij vindt dat de regering serieus moet kijken naar de stijgende prijzen in winkels. Rond het privébezoek van assembleevoorzitter Ashwin Adin aan Nederland zijn er verwarringen ontstaan over 2 geplande bijeenkomsten op zondag 3 mei. Zowel het Diaspora Instituut Nederland, DIN, als de Surinaamse ambassade in Den Haag kondigden een bijeenkomst aan met Adin, maar hij stelt geen afspraak met DIN te hebben. DIN meldt grote belangstelling met meer dan 100 aanmeldingen voor hun evenement over samenwerking en economische kansen voor Suriname. Adin bevestigt dat hij niet op de hoogte is van deze bijeenkomst en benadrukt dat hij daar niet zal zijn. Ambassadeur Panka ondersteunt Adins standpunt. De Anticorruptiecommissie ACC vraagt publieke functionarissen om snel hun verklaring van inkomen en vermogen, VIV, in te dienen met een deadline van 16 augustus 2026. Voorzitter Ilse Krente en commissielid Brian Imambaks benadrukken de noodzaak, vooral voor degenen die nog niet hebben ingediend. Er zijn straffen mogelijk tot 4 jaar gevangenisstraf en geldboetes. Het indienen is simpel en kan snel gedaan worden bij de notaris en de ACC. De verlenging van de deadline wijst op de noodzaak van tijdige indiening. De VIV bevordert transparantie en versterkt het vertrouwen in publieke functionarissen. De noodzakelijke urologische ingrepen in het academisch ziekenhuis Paramaribo zijn opnieuw begonnen dankzij een tijdelijke oplossing.
Minister André Misikaba meldde dit in de Nationale Assemblée. Hij wees erop dat veel apparatuur in het ziekenhuis verouderd is en noemde de C-boog die defect is geraakt. Onderdelen voor reparatie zijn besteld en worden in de eerste helft van de komende week verwacht. Voorlopig wordt een ander apparaat gebruikt voor de zorgverlening. Misikaba dankte het AZP en de urologen voor hun inzet. Adviseur van de president John Gottschalk zegt dat hij niet altijd toegang heeft tot ministers en dat de informatie over de komst van Mennonieten naar Suriname tekortschiet. Hij ervaart bij Mike Noor Salim ontwijkende antwoorden en merkt op dat de minister gesprekken met Mennonieten ontkent. Ik kan nu zeggen als adviseur dat ik echt geen onbeperkt toegang tot de ministers. Minister Noor Salim vaker gevraagd. Ik kreeg ontwijkende antwoorden. Ik vroeg hem laatst en hij zei ja, ik heb geen afspraak met Mennonieten. Wat hij daar niet zegt is ik heb waarschijnlijk wel afspraken met Braganza. En Braganza heeft eventueel afspraken met Mennonieten, maar daar heb ik dan niks mee te maken. Ik ben geen politicus, ik ben een technocraat, ja? En ik zeg dingen gewoon zoals ze zijn. En blijkbaar zijn er overwegingen of iets waar men zich mee bezighoudt, waardoor ze nog geen actie nemen. Ik kan die niet inschatten, ik kan ze niet bevatten hoor. Niet weten. Er is zoveel bewijs. Ik zou niet weten waar we nog op moeten wachten om deze mensen het land uit te zetten. Ik heb de coördinator reeds lang doorgegeven aan de nationale veiligheidsdiensten. Ik heb het gedeeld met de president, ik heb het gedeeld met minister Justitie Politie, ik heb het gedeeld met minister Noor Salim. Iedereen wil weten waar ze zijn. Er is geen vraagteken hier. Ik weet, de vraagteken is, wordt er niet gehandeld. En ik heb geen toegang tot die beredenering. Ik snap het niet. We hebben drone shots laten zien van waar ze bezig zijn in Apura. Maar de mensen zijn ook bang. De cameralieden zijn bang om daar echt rustig uitgebreid te gaan filmen. Maar er zijn genoeg beelden getoond, toch? Maar wat ze doen is ze werken dus met tussenpersonen zoals Ruud Soeverein en andere entiteiten. Of ze komen werken op de boerderij van Lex van Dijk. Weet je, dus ze hebben allerlei varianten. Maar hun doel is duidelijk. Ze komen hier een kolonie stichten. Dat doen ze nu op allerlei technieken, allerlei manieren. Gaan ze hier en daar en op een gegeven moment komen ze weer bij elkaar. En dan hebben ze een kolonie. Wilt u weer gekoloniseerd worden? Het gaat toch niet om ik, het gaat om wat willen wij als land. We moeten het land uit. En als ze hier willen blijven, dan moeten ze zich gaan gedragen als Surinamers. Dan moeten ze gewoon normaal aan de kust gaan landbouwen. Dan moeten ze hun vrouwen gewoon met respect behandelen en niet gaan verkrachten. Moeten hun kinderen gewoon toegang geven tot educatie. En ze moeten zich niet gaan afzonderen. Dus als ze willen, dan zijn dat de voorwaarden. Ik moet me toch ook houden aan de wetten. Waarom zouden zij zich niet moeten houden aan de wetten? Iedereen in Suriname moet zich houden aan de wetten en de verdragen. Onder andere, kinderen moeten naar school. Vrouwen moet je niet verkrachten. Weet je, dat zijn toch basisprincipes van ons als Surinamer. Suriname is in 2026 gedaald naar positie 34 op de Wereldpersvrijheidsindex van Reporters Without Borders, RSF. De totaalscore daalde van 74,49 naar 73,20. Ondanks deze daling blijft Suriname goed scoren op persvrijheid, met zelden aanvallen op journalisten en een diverse mediasector wat een goed informatieklimaat bevordert. De grondwet garandeert persvrijheid, maar strenge lasterwetgeving vormt een risicofactor. De economie is afhankelijk van de mijnbouw en buitenlandse handel, wat de media beïnvloedt. De politieke oneenigheid over het vertrek van Juliette Coliwong-Sorejo als directeur van het Viskeuringsinstituut VKI groeit in de Nationale Assemblée DNA. Zij voelt zich gekwetst door publieke beschuldigingen van de Raad van Toezicht RVT. Fractieleider Rabin Parmessar van de NDP steunt haar en bekritiseert de RVT, waarbij hij stelt dat gevoelige informatie onterecht in de media is verschenen en privacyprincipes zijn geschonden. Coalitionlid Steve Rijmen van A20 heeft andere informatie en waarschuwt voor snelle conclusies over de toezichthouders. Coliwong-Sorejo vertrekt na beschuldigingen van oneigenlijk handelen. Parlementariërs roepen op tot bescherming van de integriteit van publieke instellingen en het stoppen van karaktermoord. Op woensdag 29 april 2026 is het pre-pilot project schoolvoeding gestart op de GV Callenderschool in Geiersvlijt met de aanwezigheid van president Jennifer Simons en ministers Dirk Curry en Lalini Gopal. We hebben al vanaf het begin van de regeerperiode gezegd, alle kinderen moeten eten en alle kinderen moeten naar school. Maar dat was een algemene uitspraak. Wat we graag willen, kinderen,
is dat alle kinderen gezond moeten eten. Dat alle kinderen Surinaamse dingen moeten eten. Zodat ze goed kunnen groeien en goed kunnen leren. Maar, en dat is voor jullie waarschijnlijk het belangrijkste, alle kinderen moeten ook lekker eten, toch? Dat is heel erg belangrijk. Dat eten moet lekker zijn. En onze Surinaamse producten zijn in feite heel erg lekker. Ik praat tot jullie, omdat het over jullie gaat. Waarover gaat dit programma? In de eerste plaats hebben we vorig jaar het schoolvoedingsprogramma zoals het was weer opgepakt, weliswaar met wat meer bedrijven. Maar vanaf het begin heb ik aangegeven dat wat we graag willen doen is een schoolvoedingsprogramma waarbij er op andere manieren met lokale producten, met eigen producten, de kinderen op school eten krijgen. Een ander ding is dat we vandaag bezig zijn in de verschillende scholen. Als we praten over gezonde kinderen, dan praten we ook over lichaamsbeweging. De minister van Sport heeft dat ook al aangegeven. En hoe lang kan je zitten in een klaslokaal en effectief opnemen? Dus, en dat heb ik ook met de president besproken, wanneer we gaan naar het onderwijscongres, moeten we, en we willen systeemverandering hebben, dan moeten we kijken, hoe moeten we die kinderen tussendoor ook laten bewegen. Dus het gaat niet alleen maar om het vak lichamelijke opvoeding, het gaat om bewegen. En wanneer we praten over gezondheid, is voeding heel belangrijk, maar beweging of gezonde voeding is heel belangrijk, maar beweging is ook heel erg belangrijk om dat mee te nemen in het geheel. Goede voeding is geen luxe. Het is een basisvoorwaarde voor fysieke groei, concentratie en leerprestatie. Zonder deze basis kunnen wij niet spreken over gelijke kansen binnen het onderwijs. Ons pilotproject gaat dus daarom niet alleen over verstrekken van maaltijden, maar het is een investering in menselijk kapitaal. We zorgen ervoor dat de kinderen met energie, motivatie en vertrouwen kunnen leren en groeien. Vicevoorzitter Ronnie Brunswijk heeft tijdens een vergadering lid A.B. Jones door de politie uit de zaal laten verwijderen. Jones riep op een gegeven moment buiten de microfoon in de zaal, wat Brunswijk als een schreeuw beschouwde en hem waarschuwde. Lid Jones, hou je mond dan. Nee, ik kan niet praten. Ik kan je buiten zetten. Ik kan je buiten zetten. Wil je naar buiten gaan? Luister nou, Lid Jones, als je door de zaal schreeuwt, kan ik je buiten zetten. Je gaat niet door de zaal schreeuwen, dat kan ik niet. Ik kan het niet accepteren. Ik kan niet schorsen. Politie, Lid Jones, kunt u het zaal verlaten. Politie, ik vraag de politie om Lid Jones om buiten te zetten. Nee. Kan Lid Jones naar buiten? U gaat naar buiten. Nee, dit kan ik niet accepteren hoor. Jij gaat naar buiten, dat kan je doen. Nee, je gaat eerst naar buiten, dan ga ik schorsen. Je gaat eerst naar buiten, dan pas ga ik schorsen. Nee, zo gaat het niet tegen de Lid Jones, wilt u naar buiten gaan? Nee, ja, gewoon een mooie stelling aan. Politie, ik vraag u om Lid Jones voor me buiten te zetten. Ja, ik schors de vergadering en Lid Jones mag naar buiten. Jones schreeuwde dat Brunswijk de regels niet kende. Uiteindelijk schorste Brunswijk de vergadering en herhaalde dat Jones moest vertrekken. DNA-lid A.B. Jones heeft tegen de media gezegd dat hij niet naar het verjaardagsfeest van minister Harish Monnerat zal gaan dat op het ministerie van Justitie en Politie wordt gehouden.
Jones kreeg wel een uitnodiging, maar vindt het ongepast dat het feest daar plaatsvindt. Hij denkt dat de kosten nooit helemaal door de minister zelf gedragen kunnen worden, ondanks dat hij dat beweert. Jones stelde vragen over het gebruik van stroom, water en andere voorzieningen op het ministerie en vond dat het feest beter in een zaal georganiseerd had kunnen worden. Door de huidige situatie stelt Jones dat de positie van Saya is ondermijnd, omdat nu bekend is dat hij informatie doorgeeft aan Monorat. De Verenigde Staten hebben op woensdag 29 april 2026 goederen geschonken aan het Corps Politie Suriname, KPS, om de veiligheidsdiensten in Suriname te versterken. Chargé d'affaires Paul Watzlawick overhandigde de goederen aan minister van Justitie en Politie Harish Monorat tijdens een ceremonie op het hoofdbureau van politie. De minister ontving de goederen en droeg deze symbolisch over aan korpschef Melvin Pinas. De goede samenwerking tussen de VS en Suriname in de strijd tegen criminaliteit en het versterken van veiligheid werd benadrukt, evenals samenwerking op het gebied van training en ondersteuning van veiligheidsdiensten. In New York hebben de permanente vertegenwoordiging van Suriname bij de VN en Stichting Mulokot op 24 april gesproken over de toekomst van inheemse volkeren. Belangrijke onderwerpen waren grond en kwesties, duurzame ontwikkeling en inheemse rechten. Stichting Mulokot, opgericht door Wayana Opperhoofden in 2018, richt zich op duurzame ontwikkeling in de Wayana-gemeenschap. Tijdens het Permanent Forum voor Inheemse Aangelegenheden benadrukte ambassadeur Michel Kerpens de inzet van de Surinaamse regering voor erkenning van inheemse volkeren in de grondwet en bescherming van leefgebieden. Problemen zoals toegang tot onderwijs, gezondheidsrisico's door kwikvervuiling en de noodzaak van collectieve grondenrechten werden besproken met een oproep tot voortdurende dialoog voor oplossingen. De Sociaal-Economische Raad, SER, is op 29 april 2026 voor het eerst bijeengekomen met minister van Financiën en Planning Adeline Weineman na de installatie van nieuwe leden op 26 maart 2026 door president Jennifer Siemens. De SER, bestaande uit vertegenwoordigers van de overheid, het bedrijfsleven en vakbeweging, moet de regering adviseren over maatschappelijke en economische vraagstukken. SER-voorzitter Reggie Nelson benadrukte dat de raad na 4 jaar wordt opgebouwd en dat er onmiddellijk actie ondernomen wordt vanwege urgente uitdagingen. De SER werkt aan adviezen die gerelateerd zijn aan economische diversificatie en belangrijke sectoren zoals onderwijs en gezondheidszorg. De medewerkers van de Stichting Regionale Gezondheidsdienst, RGD, hebben nog geen salaris ontvangen voor april 2026. Dit komt doordat de subsidiemiddelen van het ministerie van Financiën en Planning nog niet zijn binnengekomen. Ook de financiën voor de overbruggingstoelage, OBT, van januari en februari 2026 zijn nog niet overgemaakt. De directie zegt alles te doen om de salarissen snel uit te betalen en onderhoudt contact met autoriteiten. Dit is niet de eerste keer dat betalingen aan RGD-personeel vertraagd zijn, wat leidt tot ontevredenheid. Het personeel van het academisch ziekenhuis Paramaribo, AZP, beraadt zich momenteel over het uitblijven van een overbruggingstoelage. Amadou Juliana, voorzitter van het medisch stafbestuur, wijst op een toenemende uitstroom van personeel, wat extra druk legt op de zorg. Nou, ze zijn in beraad, heb ik begrepen. We zijn dagelijks in beraad. Maar ja, dus of we het nou staken noemen of in beraad, ze zijn in ieder geval bezig. Dat heeft, dacht ik, te maken met uitbetaling van een toelage die beloofd was. Maar voor die details zou u het beste natuurlijk met de bondsvoorzitter kunnen spreken, denk ik. Nou ja, kijk, ik denk dat we het wat breder moeten trekken. In die zin van, ik kan wel nu gaan bespreken wat het day-to-day betekent dat mensen niet of deels niet aanwezig zijn. Maar eigenlijk waarvoor ze strijden is een beter loon. En zoals u weet hebben we nog steeds een uitloop van met name verpleegkundig personeel, maar ook ander ondersteunend personeel. En ja, is het wel van belang dat we daar als land
goed naar gaan kijken van wat willen we nou. Want we hebben een situatie waarbij we eigenlijk als land, voor een ontwikkelingsland, vrij veel kunnen doen. Maar dat is wel in afbraak nu. Hè? Je kan hier, als je een verstopping in je karansslagader hebt, kun je gedotterd worden, een stent krijgen. Je kunt een klepvervanging krijgen. Je kunt aan tumoren behandeld worden. We hebben een state-of-the-art bestralingsafdeling. We hebben een neonatal intensive care, volwassen intensive care. Ik werk ook af en toe in de buurlanden en kan u vertellen, we hebben wat dat betreft best wel veel hier in Suriname wat goed gaat, maar het brokkelt nu af. En dat heeft deels te maken met personeel, maar het is eigenlijk een groot probleem. We moeten eigenlijk eerlijk zijn met elkaar en voor ons afvragen, oké, wat willen we nu? Welke zorg willen wij voor dit land, voor de mensen van dit land? En hoeveel kost dat? En hoe gaan we dat organiseren? Zoals we het nu financieren, zoals we het nu organiseren, hebben we eigenlijk een situatie waarin je afbrokkeling ziet van hetgeen we kunnen aanbieden. En ja, deze staking is daar een uiting van. Het is een van de zoveel zaken die spelen. Maar we moeten op andere manieren ook improviseren. Dus dit is vervelend. Ja, natuurlijk heeft zoiets effect. Het heeft consequenties voor je poli, et cetera. Maar kijk, verpleegkundigen zijn ook geen onverantwoorde mensen. Dus er wordt wel alles aan gedaan om te zorgen dat zo min mogelijk risico's worden gelopen. Maar de boodschap is eigenlijk, we zitten al in een situatie waarin sommige delen van de zorg we niet goed kunnen instaan voor de kwaliteit. Vanwege de grote problemen die er zijn. En dat is bekend binnenshuis, bekend bij onze directie. Het is bekend, denk ik, ook inmiddels bij de politiek. Dus we moeten nu keuzes gaan maken. Wat willen we? En hoe gaan we dat financieren? En hoe zorgen we dat dat gegarandeerd wordt? En hoe kunnen we weer opbouwen? Uiteindelijk naar stabilisatie en uiteindelijk naar uitbouwen van de zorg die we graag willen. Hij stelt dat het land moet bepalen welke zorg het wil bieden. Ondanks goede behandelingen merkt hij een verslechtering door personeelstekort, maar verpleegkundigen doen hun best om risico's voor patiënten te voorkomen. De spanningen tussen raden van commissarissen, RVC, en raden van toezicht, RVT, en de directies van staatsbedrijven wijzen op tekortkomingen in de selectie- en begeleidingsstructuren. Niet alle leden begrijpen hun rol, wat leidt tot verwarring tussen toezicht en management. Dit heeft negatieve impact op de organisatie en governance. De vicepresident bevestigt dat er een gebrek aan kennis en overlap van taken is. Het selectieproces kent geen uniforme vereisten en de benoemingen zijn vaak politiek. Er is behoefte aan een gespecialiseerd instituut voor training, certificering en evaluatie van RVC en RVT-leden, wat de professionalisering van toezicht bevordert. De visserijsector roept president Jennifer Geerling-Simons op om in te grijpen bij het Viskeringsinstituut Suriname, VKI. Voorzitter Udo Karg van de Suriname Seafood Association vraagt om ontbinding van de volledige raad van toezicht en de aanstelling van een competente directeur voor de zekerheid van de sector. Het Viskeringsinstituut Suriname, VKI, is essentieel voor de visexport en politieke benoemingen zijn onacceptabel. De sector formuleert eisen, zoals het vervangen van de raad door onafhankelijke deskundigen en transparante monitoring van financiële middelen. Er wordt overwogen om juridische stappen te ondernemen. Karg waarschuwt voor grote gevolgen als er niet wordt ingegrepen. VHP-parlementariër Mahinder Yogi noemt het regeringsbeleid over de invulling van raden een fiasco. Gaarne wens ik te vernemen van de regering, voorzitter, wat het beleid is met betrekking tot de invulling van raden van commissarissen, voorzitter, en raden van toezicht, voorzitter, bij bedrijven, voorzitter. Omdat wij zien, voorzitter, dat de ene fiasco naar de andere volgt, voorzitter. Het begon bij de melkcentrale, voorzitter. Het waaide over naar het SZF, voorzitter. Ten slotte kwam het bij Kanawaima, voorzitter. En nu SLM en zeker VKI, voorzitter. Voorzitter,
Loyaliteit is goed, ook politieke loyaliteit is goed, voorzitter. Maar begrenzing is nodig en er is kwaliteit nodig, voorzitter. Voorzitter, visexport, een van de subsectoren in die agrarische kolom, voorzitter, dat goed is voor zeker $80 miljoen op jaarbasis, voorzitter. Maar wanneer het politiek gekibbel bij VKI, voorzitter, zo doorgaat, wanneer deskundigheid ontbreekt, voorzitter, ben ik bang dat de vissector, de export, straks gaat afnemen, voorzitter, omdat er ernstige twijfels zullen ontstaan over de kwaliteit van certificering, voorzitter, en het naleven van regels, voorzitter, om te kunnen voldoen aan de export van vis, voorzitter. Voorzitter, er zijn mensen die miljoenen hebben geïnvesteerd in koel- en opslagfaciliteiten, voorzitter. Er zijn mensen die miljoenen hebben geïnvesteerd, voorzitter, in vangvaartuigen, voorzitter, en netten en toebehoren, voorzitter. Maar ook andere mensen die ijsfabrieken en alles hebben gedaan. Voorzitter, besef de regering, besef de president, voorzitter, waarmee de regering bezig is, wanneer de regering zo natte vingerwerk tentoonstelt, voorzitter, alleen ten gunste. Dank u wel. Kan het lid spoedig afronden? Ja, terwijl sectoren kapot gaan. We zitten op de grens met Guyana, Ja. voorzitter. We moeten oversteken. Met olie en gas is er zwaar transport van beide kanten, voorzitter. En dan heb je een situatie waar wij niet weten waar wij aan toe zijn. En er is ingegrepen. Ik hoop dat dat ingrijpen inderdaad succesvol zal zijn. Maar ik wil weten van de regering, van de president, voorzitter, wat het algemeen beleid is met betrekking tot de bemensing, voorzitter, van RVC's, voorzitter, en raden van toezichten. De voorzitter van de Nederlandse Tweede Kamer, Tom van Kampen, heeft op maandag 27 april 2026 een officieel bezoek gebracht aan president Jennifer Simons in Suriname. Het bezoek was gericht op het versterken van de vriendschappelijke banden tussen Suriname en Nederland, een relatie die sinds 2009 niet door een Kamervoorzitter werd bezocht. Van Kampen benadrukte het belang van deze warme relatie, gebaseerd op gedeelde geschiedenis en de grote Surinaamse gemeenschap in Nederland. Tijdens gesprekken werden samenwerkingsthema's besproken, zoals reizen en visumprocedures en economische kansen met toekomstige olieinkomsten. Het bezoek vond plaats op Koningsdag. Bij de Civil Aviation Safety Authority Suriname, CASAS, zijn er volgens de vakbond 3 belangrijke problemen. Gebrek aan integriteit, gebrekkige communicatie en een vertrouwensbreuk met directeur Anjulio Wolf, die onlangs is aangesteld door president Jennifer Simons. Vakbondsvoorzitter Ewald Geffery meldt brede ontevredenheid onder het personeel en wijst Wolf aan als medeverantwoordelijke voor de problemen. Eigenlijk hebben we 3 issues met deze leiding. We hebben op de eerste plaats een vertrouwensissue. Op de tweede plaats hebben we een communicatie-issue. En op de derde plaats, misschien zelfs de meest belangrijke, hebben we een integriteitsissue. Deze meneer is eerder directeur geweest bij CASA. En ik hoef u niet uit te leggen hoe onze luchtvaartsituatie er op dit moment eruit ziet. En deze meneer kan mede verantwoordelijk worden gesteld voor de situatie waar we nu in zitten. En je zou denken, als we deze situatie hebben, dan gaan we onze beste resources mobiliseren als land om te proberen heel snel hieruit te komen. Maar wat zien we gebeuren? We halen iemand van stal die eigenlijk, toen die case begon, u weet, het schrijven van EU, is in de periode toen deze meneer directeur was binnengekomen. Ja. En hij koos ervoor om dat schrijven niet te beantwoorden. Daarbij kennelijk ervan uitgaande, Suriname valt niet binnen de jurisdictie van EU. Dus er zal maar niks gebeuren. Maar je vergeet daarbij dat er Surinaamse carriers zijn die Europa aandoen en andere Europese destinaties. Dus wij zijn van oordeel en we hebben heel vroeg aan de bel getrokken. We hebben in december reeds een schrijven gestuurd naar de minister. En we hebben gevraagd om 3 dingen. We hebben gezegd, zoals we dat gedaan hebben met alle andere ministers die bij TCT zijn geweest.
We willen kennis maken. 2, en we willen een onderhoud met betrekking tot de dringende zaken die spelen bij CASA's. En daarnaast speelt er ook nog een issue. Er is vorig jaar een nieuwe raad geïnstalleerd bij CASA's. En onze vertegenwoordiger is er buiten gelaten. En u begrijpt, de bond heeft zich vanaf het begin ingezet voor een RVC bij CASA's. Die RVC bij CASA's dateert van de jaren 2000. Daarvoor was er geen RVC. De bond heeft steeds bij elke minister, als het nou minister Andoyo Rusland is geweest, of Miranda, of Falisipinas, we hebben steeds aangehaald dat CASA's meer governance nodig heeft. Dus we moeten een RVC hebben. En daarbij hebben we bedongen dat we ook een plek als bond krijgen om een voordracht te doen. En we hebben een prima voordracht gedaan in de persoon van een luchtvaartdeskundige, meneer Chenashu. En onze voordracht is er buiten gelaten. We hebben het schrijven gestuurd, de minister heeft het nimmer beantwoord. Op 7 of 8 april hoor ik de minister in een interview met de pers aangeven, er is al een uitnodiging onderweg naar de bond. We zijn 3 weken verder, nog steeds geen uitnodiging gehad. En we begrijpen wel dat de minister zeg maar meer affiniteit heeft met sector toerisme. Ik begrijp dat hij uit die sector komt. En dat hij eerder kiest om zeg maar toerisme naar voren te trekken. Maar toerisme kan niet groeien zonder een goede luchtvaart. Toerisme kan niet groeien zonder een goede noem het transportsector. En we zien vandaag de dag wat er gebeurt in de transportsector. De minister kiest eerder voor toerisme. Iemand heeft het laatst heel mooi gezegd. De minister gedraagt zich meer als een toerist dan als een beleidsmaker. Als hij niet in het buitenland is, is hij in het binnenland. En op deze manier kunnen we natuurlijk niet verder komen met die sector. We hebben steeds weer aandacht gevraagd voor een onderhoud. En dat komt maar niet. De bond vraagt om overleg, anders moet de algemene ledenvergadering beslissen over verdere stappen. NDP-parlementariër Raymond Sapoen heeft TCT-minister Raymond Landveld geadviseerd om op te stappen als hij geen concrete oplossing heeft voor de problemen met luchtverkeersleiders en alleen wil afwachten totdat het volgende incident zich voordoet. Sapoen sprak zijn zorgen uit in de Nationale Assemblée, DNA, waarbij hij zei dat de huidige situatie Suriname belachelijk maakt, zowel regionaal als internationaal. De kwestie binnen onze luchtvaartsector is al daarnet genoemd door een collega. En de zaak is eigenlijk te ernstig om daar eens eventjes overheen te gaan. Maar we weten, voorzitter, dat al enkele jaren wij te maken hebben met een zorgwekkende en vooral gevaarlijke ontwikkeling in de luchtvaart. En er is nu eigenlijk een vast ritueel ontstaan die ons allemaal bekend is. Staking of ziekte van luchtverkeersleiders, onbemande luchtvaarttoren, geannuleerde vluchten of vluchten die moeten uitwijken naar andere landen. Na een dag krijg je interventie van de president en de volgende dag weer normalisatie. En daarna is het weer wachten op de volgende actie die onvermijdelijk zit aan te komen, voorzitter. Voorzitter, deze ontwikkeling die desastreus is voor de sector, voor vliegmaatschappijen en passagiers, kunnen en mogen wij niet langer meer accepteren. En terwijl wij ons nu moeten voorbereiden eigenlijk op die rush van oil en gas straks 2028, die zal ontstaan. In 2028 functioneert onze verkeersstoren eigenlijk als een knipperlicht, voorzitter. U kunt zich nog herinneren, 2 maanden, voorzitter, dat de minister van TCT naar hiertoe werd gedirigeerd, werd geroepen voor tekst en uitleg. En dat hij ons geen enkele garantie kon geven dat deze ernstige incidenten zich niet meer zullen herhalen, voorzitter. En we hebben daarmee gewoon genoegen genomen, voorzitter. En ik weet niet of hij nu weer een ander verhaal heeft dan dat de regering bezig is met onderhandelingen over de financiële waardering, de pas gestarte opleiding, de aankoop van apparatuur enzovoorts, voorzitter. Wij maken ons onsterfelijk belachelijk, regionaal en internationaal, met deze onvoorspelbare situatie binnen de luchtvaartsector. Voorzitter, ik geef toe dat deze situatie op korte termijn niet structureel opgelost kan worden, maar als de minister ons nu geen korttermijn kan de spreker afronden. wachten is op het volgende incident, roep ik nu de minister op
terstond de eer aan zichzelf te houden en op te stappen. Zo kan het niet verder, voorzitter. Dank u zeer. Hij merkte op dat Landveld 2 maanden geleden geen garanties kon geven dat ernstige incidenten niet meer zouden herhalen. De luchtvaartsector lijdt onder herhaaldelijke stakingen en onbemande luchtvaarttorens. NPS-parlementariër Ivanildo Plein vroeg naar de afspraken tussen de regering en luchtverkeersleiders en of deze garanties bieden voor de toekomst. 8 maanden na de komst van de regering Simons-Rusland is de beoordeling van de Vereniging van Economisten in Suriname streng. Er is geen zichtbaar productiebeleid, wat een fundamenteel probleem is. In plaats van concrete maatregelen en uitvoering zijn er alleen commissies en oude plannen. De nieuwe presidentiële commissies voor toerisme en landbouw zorgen voor vertraging en benutten beschikbare expertise niet. In de landbouw leidt dit tot minder ingezaaid areaal en dalende opbrengsten. Het gebrek aan een duidelijk local content beleid en coördinatie tussen ministeries verergert de situatie. Daarnaast is er geen strategie voor toekomstige olieinkomsten, wat problemen voor de economie met zich meebrengt. Econoom Winston Ramoutarsing is het oneens met het Bureau voor de Staatsschuld over de schulden van Suriname. Administrateur-generaal Charlene van Breesuntik zei dat de vorige regering 2,2 miljard Amerikaanse dollar heeft geleend. Ramoutarsing bestudeerde dit verslag en stelt dat de totale trekkingen van 2021 tot 2025 3,3 miljard Amerikaanse dollar zijn, met de grootste trek in 2025 van 1,9 miljard Amerikaanse dollar. Hij maakt zich zorgen over het leengedrag van regeringen en meldt dat 44% van de leningen is besteed aan lopende uitgaven. Hij vreest dat Suriname weinig zal profiteren van inkomsten uit de olie- en gassector door dit beleid. De voorzitter van de Nationale Assemblée, Ashwin Adin, zei in de media dat het onjuist is dat ze onvoldoende presteren. Er zijn 294 vergaderingen gepland, waarvan 264 zijn doorgegaan, wat gemiddeld 1 vergadering per dag is over 9 maanden. Er zijn 18 ontwerpwetten ingediend en 3 wetten zijn afgekondigd. Adin benadrukte dat kwaliteit belangrijker is dan snelheid in wetgeving. Op vrijdag 8 mei organiseert de Surinaamse Juridische Faculteitsvereniging, SJF, een seminar over wettelijk en testamentair erfrecht, geleid door professor Monique Feira. Volgens voorzitter Vergey Miles is dit nodig omdat er veel onwetendheid over erfrecht in Suriname bestaat, vooral door recentelijke veranderingen in het erfrecht met de invoering van het nieuwe burgerlijk wetboek in 2025. Het seminar biedt begrijpelijke informatie om misverstanden en conflicten binnen families te voorkomen. Fysieke deelname is gesloten, maar online deelname is nog mogelijk. Het seminar vindt plaats op de Anton de Kom Universiteit van Suriname. De ontwikkeling van nieuwe infrastructuur bij de Centrale Penitentiaire Inrichting, CPI, in Santoboma is vastgelopen omdat de gronden nog niet officieel zijn overgedragen aan het ministerie van Justitie en Politie, Juspol. Minister Stanley Suropawiro van Grondbeleid en Bosbeheer bevestigt dat er onvrede is binnen de penitentiaire inrichting en de vakbond, omdat er geen juridische basis is voor de bestemming van het gebied. Een deel van het terrein is al ontwikkeld voor woningbouw. Er zijn nog ruimtes beschikbaar voor de uitbreiding van de CPI, waaronder een nieuwe afdeling voor vrouwelijke gedetineerden, mits de grond correct wordt toegewezen. Suriname verwacht veel voordeel te halen uit de oliewelvaart, volgens staatsoliedirecteur Anand Jagesar tijdens een bijeenkomst in Rotterdam over het Gran Morgu-project. Deze bijeenkomst was bedoeld om Nederlandse belangstelling te wekken voor de toekomstige olieactiviteiten in Suriname. Jagesar gelooft dat Suriname zich kan ontwikkelen tot een welvarend land, vergelijkbaar met Singapore. Hij gaf echter geen uitleg over hoe dit moet gebeuren en de corruptie blijft een groot probleem dat de ontwikkeling belemmert. Tijdens de sessie met ongeveer 150 deelnemers, waaronder de Surinaamse ambassadeur Ricardo Panca,
was er veel optimisme over de komende offshore-activiteiten die in 2028 beginnen, met nadruk op de ontwikkeling van de beroepsbevolking. De Golden Lane Investments Advisory Group, GLIAG, onderzoekt investeringen in de olie-, gas- en energiesector voor de Surinaamse regering om buitenlandse investeringen aan te trekken. Ze hebben projectvoorstellen in 2 documenten aangeboden en zullen een investment memorandum van 13 pagina's indienen. Suriname overweegt een nieuwe modulaire raffinaderij van 20.000 vaten per dag, uitbreidbaar naar 40.000 vaten. Deze keuze zal strategische waarde, binnenlandse brandstofzekerheid en economische participatie beïnvloeden. Suriname moet de mogelijkheid overwegen om deze kans te benutten en niet alleen ruwe olie te exporteren. Tijdens de vergadering van de Commissie van Rapporteurs op vrijdag 24 april 2026 is het wetsvoorstel tot wijziging van de begrafeniswet besproken. De wijziging, gericht op meer orde, respect en hygiëne in de uitvaartsector, wil de uitvoering van begrafenisprocedures verbeteren en het beheer van begraafplaatsen strenger maken. Op 1 april 2026 heeft het collectief van begrafenisondernemers gevraagd om later feedback te geven op het wetsvoorstel. Ook is er discussie geweest over de leges voor het vervoer van stoffelijke overschotten van 250 Surinaamse dollar naar 500 Surinaamse dollar. De commissie erkent de noodzaak voor betere veiligheidsmaatregelen en effectief toezicht in de sector en wacht op input van stakeholders. De vergadering werd bijgewoond door Iona Rogers-Edwards, voorzitter, Leroy Dawson, Dorothy Hoever en Dinota Forswijk. Winston LaMay heeft op zijn Facebookpagina kritiek geuit op zijn politieke partij, Broederschap en Eenheid in de Politiek, BEP. Hij kijkt terug op de verkiezingen van mei vorig jaar en merkt op dat hij veel steun vanuit de gemeenschap heeft ervaren. Echter, hij wijst op problemen binnen zijn partij, zoals openlijke tegenwerking en uitsluiting, die volgens hem onacceptabel zijn. LaMay belooft binnenkort een eerlijk beeld te geven van de huidige situatie en de uitdagingen waar de gemeenschap voor staat. Hij benadrukt dat politiek een publieke verantwoordelijkheid is en dat openheid en transparantie verplicht zijn. LaMay, die op de kandidatenlijst stond, signaleert spanningen binnen de partij.